No, so we are really happy that, Jacqueline, you spent a lot of time for our patients, for your colleagues, to make things better. Because we all know what will happen if you use antibiotics in the wrong way. And we see terrible things happening in countries like India, and we try to avoid that here. So on behalf of the whole hospital, I want to give you a little award for your dedication and for your inspiration for many others and everything you did for us. So thank you so much. Vanuit de HOH Academy zijn we heel erg aan het inzetten op de professionalisering van de mensen in het ziekenhuis, maar ook van de mensen op het eiland en in de regio. En we zijn op zoek gegaan naar een cursus waarbij we zowel de eerste lijn als de tweede lijn zouden kunnen betrekken. We zijn uitgekomen bij antibiotica gebruik. Het is heel belangrijk dat we een goed gebruik hanteren, voornamelijk ook naar resistentie toe. En we zijn in contact gekomen met de Antibiotic Stewardship Commission. We hebben gebrainstormd en we zijn uiteindelijk bij deze cursus uitgekomen. Het doel was om zowel de eerste als de tweede lijn samen te krijgen, om te kijken waar we de handen in elkaar kunnen slaan om elkaar te versterken. Het doel was ook om echt op 2 voor de eerste lijn en 3 dagen voor de tweede lijn heel veel informatie te geven, heel veel ook praktische zaken waar zij in de praktijk direct mee aan de slag kunnen. En ik denk wel dat we daar zeker in geslaagd zijn. Dus ik ben heel blij met de outcome en ik denk dat de gezondheidszorg hier op Aruba voor antibiotica gebruik weer een stap vooruit kan maken. Sim, dus nós estamos tendo de afo, met name de Gulana, que abin ajuda-nos agregando e curso como sprekers, pero também ainda no local de antibiotica stewardship commissie. Dus het is importante para que diferentes dokters de diferentes países, pero também de diferentes especialistas para dialogar o que é antibiotica correto para certa infecção, certo vírus. Zij eigenlijk bastante interação entre o dokter dat é parte mais leuk en keer innovativo. So in de curso normalmente nota bij assim, dat é echt een les. O dokter dat tem echt algo na curso. En probeer dan praktijk aan te voeren uit. Nós tem eigenlijk positief feedback zo. Ik heb dat hoop entusiasma na echt sindico depois do curso que não tá por bij en to aplicar na prático. Me tenho visto que tudo é dat entusiasma e não tá que mais dit tipo de curso na aqui. De personen die echt hebben bijgedragen tot de totstandkoming van deze cursus zijn in de eerste plaats de HOH Academy. We hebben ook heel leuk samengewerkt met de communicatieafdeling, dus dat was een zeer fijne samenwerking. Verder de Antibiotic Stewardship Commissie, die heel erg betrokken zijn geweest bij de inhoud van de cursus en die ook gezorgd hebben dat de toepasbaarheid van de cursus echt op ons eiland afgestemd is geweest. Dus we zijn ook de Raad van Bestuur heel dankbaar. Zij hebben het idee aanhoord. Ze vonden het meteen een zeer goed idee. Ze waren heel enthousiast. Ze hebben ons dan ook echt geholpen om het mee tot een succes te maken. Dus ook aan hen een heel erg dankjewel.